Ameloner Leo Kiewiet maakt om een uur als Jelvenjochen een disse beelden van de vorming van een wetterhos. Ik moest de hond nog uitlaten, dus ik denk ik stap in de auto en rijd naar het strand. En toen ik daar naartoe reed, zag ik eigenlijk al dat zich nog 3 waterhozen ontwikkelden. En ja, het lost elkaar eigenlijk af. Ze verdwenen en kwamen weer. En ja, de grootste heb ik op een gegeven moment vastgelegd inderdaad en op internet geplaatst. Maar dan neem je wel een risico om dat te filmen? Nee, dat valt mee hoor. Nee, ik had de auto bij me, dus ik kon zo weer omdraaien. Maar nee, het was nog wel op een flinke afstand. De strandwachten wie in de eerste die de wetterhozen zegen. Eigenlijk is dat eerst een windhoos, daarna werd het een waterhoos. En daarna eigenlijk direct de kustwacht gebeld. Wat gaan we doen? Nou, en zij hebben gezegd van we gaan even kijken wat de KNMI zegt. En daarna kregen we een melding van het strand ontruimen. Dat hebben we gelijk gedaan. Andere posten gealarmeerd zeg maar, dat het strand ontruimd werd. Die jongens kwamen ook net uit bed, dus die konden gelijk aan de bak. Op het eiland zie je de schrikken goed in. Zeker na de gebeurtenis in 1972, toen hier een windhoos 4 doden, 4 mensen dodelijk gewond raakten. Afgelopen oktober, 30 oktober, behoorlijke storm over Ameland, is ook in het nieuws geweest. 2000 bomen omgewaaid, een hoop materiële schade. Vanochtend met de politie hebben de mensen van het strand gehaald, met name op de westkust. Toeristen, enkele tientallen mensen. We zijn de scholen bij langs gegaan, van hou de kinderen binnen tijdens het speelkwartier. Neem geen enkel risico's. We zijn de campings langs gegaan, haal de mensen uit de tenten, kantines, verzamelgebouwen en wacht even af tot na de bericht. De wetterhozen driegen bij camping Duinoord in Nes onland te komen. Er binnen in het verliezen slachtoffers vallen en dus wie het schrikken. Je denkt er wel over na, ja, omdat het in het verleden wel gebeurd is natuurlijk in 72 en in 92. Ja. Ja, dus dat heb je wel in je achterhoofd. Maar ja, nou skint het Sintje weer en dan is het helemaal geen. Heerlijk weer, ja. Dus er is, ja, nu denk je van, ja, wat was dat voor dreiging?